stickers. Oké, dus. Oh, een geurtje. Ik stink en dan... Nu ik mijn geurtje op heb, ruiken jullie mij goed en denken jullie van... Wat ruikt hij lekker? Wil je mijn camera ook mooi staan zo? Het is voor ons twee vanavond. Dus porno. Ik bedoel, niks. Volgende vraag. Oké, dus de laatste tijd vragen jullie het aan mij. Stevie, ik heb een vraagje. Waar zijn meiden onzeker over, maar vinden jongens toch wel leuk? Dus ik dacht, dat kan ik. Wou weer even vertellen. Ik ben mijn muts kwijt. Zoveel zin in, ik hoop jij ook. Oké, het allereerste. Oké, het allereerste waar ik denk waar meiden onzeker over zijn, wat jongens eigenlijk niet super erg vinden, is... Pukkels. Ik vind dat echt niet erg. Als een meisje pukkels heeft, dan denk ik van... Weet je, het gaat vanzelf weer over. Ik heb ook pukkels. Het gaat over. En natuurlijk, je kan acne hebben. Maar als je... Oepsie. Kijk, als je acne hebt, dat is wat anders. Maar dan heb je ook... Ik moet nog een boer laten. Waarom moet ik een boer laten? Kijk, tuurlijk, als je acne hebt, dat is vervelend. Maar je kan er wel wat aan laten doen. Dus, wat ik vind is, als je pukkels hebt, dan kan je doorheen kijken. En ik vind het nog steeds mooi. Oké, dus! Ik heb hier mijn MacBook. En daarop staat wat muziekjes wat ik mee bezig ben. Ik ga jullie wat laten. En jullie moeten zeggen welke ik moet droppen. Oké, nummer 1 waar ik mee bezig ben is deze. Voor de rest heb ik nog. Oké, die ga ik binnenkort droppen. Abonneer op mijn muziekkanaal. Dat is XUX Chaya. Dat betekent XUX staat voor dood gezichtje. En de andere bestaat voor licht in het donker. Dus, volg mijn muziek. En anders... Volgende vraag. Oké, het andere wat ik ook soms zie aan meiden wat ze echt heel onzeker zijn, is hun buik. Like, what the fuck? Waarom je buik, jong? Wat ze dan tegen mij zeggen is van, ik heb zo'n buikje, ik ben zo dik. Alsjeblieft. Oh, die wil ik echt, echt. Soms denk ik echt van, wauw, hou op. Als je dik bent, ben je... Dik, snap je? Ben je dik? Je bent gewoon normaal, snap? Dik en normaal is een verschil. Dat is echt, als je dik bent, ben je dik, snap je? Als je normaal bent, ben je normaal. Als je zo'n dun botje bent, dat is echt niet sexy. En dat denken de meeste mensen ook. Als je echt een dun botje bent wat loopt, nee, echt niet. Dat moet niet, er moet wel wat vlees aan zijn. We moeten wel kunnen eten. Ja, als jij dit kan beetpakken, is het fel. Nu lijk ik niet op een vis, nu wel. Ik weet niet wat voor geluid dat was. What the fuck? Oké, de andere zijn stretch marks. Je lichaam groeit, daar kan jij niks aan doen. Ik heb ook stretch marks. Dit boeit mij niet iets. Nee, natuurlijk ga... Ik sta niet 20... Ik sta niet de hele tijd in te kijken, zo van... Hoe ziet mijn kontje eruit? Nee, dat is iets wat ik wil meegeven. Zit niet over stretch marks. Echt niet. Oké, het andere waar mij er ook over in zitten is make-up. Make-up vind ik lelijk. Waarom? Het is gewoon raar make-up ofzo. Ik denk altijd als ik make-up zie, denk ik van, hè? Huh? Huh? Hold on, what? Ik ben echt mooi, ik ben dit, dat. Eindstand, wat zijn ze vol of plastic, alles. En kleine meiden denken dan van, oh, ik moet ook zo zijn. Natuurlijk ben een jongen vindt mooi als je juist denkt van, weet je, ik doe minder make-up, want zo zie je eruit. Kijk, je kan wel gewoon mooi zijn met... make-up, maar I don't care. Want als je die make-up afdoet, en dat is de echte jij. Als je niet eens bent met deze video, laat het even achter in de reacties. Ben je nog ergens onzeker over of iets, of heb ik iets gemist? Laat het achter in de reacties. En ik wil ook van jullie weten, waar denk jij waar jongens onzeker over zijn? Nou, oké, dat was het. Dan zie ik jullie coole kikkers wel weer later. Was je pannen steen vechten? Yeah.